Daal, Samu staan voor ons niet tegenwoordig die dom, achterdochtig, achterlijk en laf. Dat is een afkorting dat die. Wie saba scenario en dat hij met uno en hoor rekening naar we morgen die. Presenteer een rekening. Ik zeg een rekening en mijn luku dat keren. Mijn paien contant. Of mijn paien per kilo. Mijn mag paien aan de bank, want de banken worden gesloten. Dus we af de paien contant. Op het naburige Caribische eiland Grenada is het grote voorbeeld voor Daisy Bouterse, die ook liever spreekt over de Surinaamse revolutie dan over de staatsgreep. 6 weken voor de decembermoorden, op 25 oktober 1982, brengt Bishop een officieel staatsbezoek aan Suriname. And the reaction of the imperialists to this popular ferment is to try to crush those revolutions that are in power. In our entire region, there are only 4 that qualify to be called such. Cuba first and foremost, Nicaragua, Grenada, and Suriname. Those 4. Revolutions worldwide have often been made at the cost of blood. And that is why, comrades, we never treat counter-revolution as joke. They will see us as their sworn enemies, just like we have to see them as our sworn enemies. You're with the BBC. And now witness. 30 years ago, the young left-wing Prime Minister of Grenada, Maurice Bishop, was executed following a coup. It became the trigger for an invasion of the tiny Caribbean island by the US military. Revolutions worldwide have often been made at the cost of blood. At the cost of blood.